We zijn er in de Satiesweg en dat is dan een project van de heer Krishna Singh. Mooi project, verhaarde weg, prachtige huizen. Maar er zijn er een aantal gezinnen hier die in een ware nachtmerrie leven. Ofschoon zij alle gelden al hebben betaald aan de verkavelaar, aan de projectontwikkelaar, hebben zij hun papieren niet gehad. En het erge is nog dat de meneer hier hypotheek op heeft genomen op het project hier, wat nu is dat hier zaken op veiling gaat en op veiling is gegaan. We hebben nog gesproken met een drietal bewoners en zij vertellen wat de ware situatie hier is in de Satiesweg. Ik woon al 6 jaar lang hier. Ik heb 6 jaar geleden dat huis gekocht bij de heer Satish Kumar Krishna Singh. En al 6 jaar wacht ik op mijn overdracht. En dat gebeurt nog steeds niet. En nu heeft de bank, de VCB-bank, aangevuld. Op 26 augustus zijn 6 van deze huizen, 6 huizen van alleenstaande vrouwen. Wij alle 6 huizen hebben alleenstaande vrouwen erin. Zijn al naar de veiling geweest. Een zekere heer, meneer Gobin, heeft aangeboden. En dus op 26 september gaat de bank de toewijzing doen wie de juridische eigenaar wordt. Maar meneer Ganesh, we hebben alles al betaald. We hebben zelf een vonnis van de rechter gehad, waarbij Satish opgedragen is om voor ons over te dragen. En waarbij hij ons een dwangsom per dag moet betalen van 20.000 SRD. Maar er gebeurt gewoon niks. 6 jaar lang zitten we al in die spanning. Elke keer was het, ja, volgende week komt die overdracht zeker. En we zijn nu als gewoon 6 jaar verder, we wachten. En om in deze tijd je huis te verliezen, is een hele zware klap. Het gaat om bedragen van 65 tot 75.000 euro. Dat is heel veel geld in deze tijd. En dat is niet allemaal in feite voor jullie verloren geld? Ja. Ja, goedemiddag meneer Ganesh. Ik ben ook een van die bewoners van Satiesweg. Kijk, door die situatie, mijn man is overleden en ik heb veel problemen gekregen en ik moest weggaan van mijn district. Dus dan heb ik zo snel mogelijk dit huis gekocht, hier op Satiesweg. En ik heb alles al betaald. En die man belast er ook telkens dat hij voor ons gaat overdragen. Is al 6 jaar dat ik hier woon. En nu heb ik, het huis is geveild, moet ik zeggen, wat zij heeft, die andere mevrouw heeft alles al verteld, is hetzelfde liedje. Dus wij wachten, dus als wij van hier weggaan, dan hebben we geen uitweg. En ik heb mijn kinderen en ik ben alleenstaande vrouw, ik ben ook een weduwe. En het is een hard geld, het is geen drugsgeld. We hebben hard ervoor gewerkt. Ja. Maar kunt u even, ik weet niet welke van u, kunt u even aangeven hoe het in feite zo ver is gekomen? Want ik wil dat die gemeenschap dat even begrijpt. We hebben dus 6 jaar geleden die huizen gekocht bij Satish zelf. Hij heeft dat geld in ontvangst genomen. Elke week als we hem zagen was het, ja zeker volgende week kom je aan de beurt bij de notaris. Zeker volgende week. Maar Satish had namelijk een afspraak met de VCB-bank. Dat hij bij elke verkoop van een huis direct zijn royement moest gaan betalen aan de bank. Maar dat heeft hij helemaal niet gedaan. En hij heeft ons nooit voorgehouden dat hij een hypotheek hier op het project heeft. En wat zijn advocaten nu gebruiken tegen ons is dat we wisten dat er een hypotheek hier op dat project was. Terwijl we het nooit hebben geweten welke ezel meneer Ganesh zou een huis gaan kopen met de hypotheek erop. Niemand zou dat ooit doen. Ja. En dat wordt nu tegen ons gebruikt. Op 5 september is meneer Krishna Singh ingesloten. Na 6 jaar, meneer Ganesh, is hij pas ingesloten. Daarvoor hebben we zoveel aangiftes gedaan, te Geiersvleit, hier te Nieuwe Grond ook. En niemand wou die aangiftes van ons aannemen, omdat hij ook mensen onder tafel betaalt. En ook gretig betaalt.
Dus we hebben verschillende politieke partijen benaderd. En na 6 jaar heeft Recherche Nieuwe Grond die zaak wel op zich genomen. Ze hebben hun best echt gedaan. Ze hebben gewerkt volgens de stappen van de AG. Hij is 5 september opgepakt in zijn huis. En ik denk dat hij 16 september toch eruit is gehaald door zijn advocaten. Zijn advocaten is mevrouw Algo, maar hij heeft daarna ook nog meester Benito Pik genomen. Dus hij heeft wel heel veel geld om advocaten te betalen, maar niet om voor ons te royeren. Want als hij voor ons royeert bij de bank en overdraagt, is er geen vuiltje aan de lucht. 5 september is hij opgesloten, een dag voor zijn vrijlating. Heeft zijn broertje ons laten roepen bij een makelaarster om met ons te praten. En toen werd er ons voorgesteld dat als de familie inspringt bij deze om ons vrij te waren van die hypotheek, dus dat ze gewoon zouden inspringen voor ons en ons zouden helpen met dit probleem. En als ze dat alles al voor ons hadden gedaan, of we onze zaak zouden intrekken tegen Krishna Singh. En woensdag is hij vrijgelaten en daarna hebben we nooit meer wat van de familie gehoord. Dus bij deze ging het eigenlijk meer om de invrijheidstelling van Satish. En nadat hij is vrijgekomen hebben we nooit meer wat van ze gehoord. Ja, maar jullie waren bereid om dat in te trekken. Als hij zijn belofte nagekomen was, als hij was gaan royeren, als hij netjes had overgedragen bij de notaris, dan zouden we dat wel zeker doen. Ja. En wat is dan nu de eerstvolgende stap dat jullie denken te nemen? En hij gaat gewoon voorbij aan het vonnis? Ja, hij gaat gewoon voorbij het vonnis. Dus in feite heeft de rechterlijke macht bij deze, hoe moet ik het zeggen? Het is gewoon, de rechterlijke macht is niet van kracht bij deze, want we hebben een vonnis gehad van de rechter. In december 2019 was er zelfs een comparitie waarbij de rechter hem had opgedragen om dat geld van die royement voor ons te gaan zoeken, ook al zou het tot 10 uur 's avonds duren, dat ze met ons zou wachten totdat hij met dat geld zou komen, maar hij is nooit met dat geld aangekomen. Ja. Alleen valse beloftes. En wat willen jullie nu? We vragen de president, de vicepresident en hun team of ze een oplossing voor ons kunnen zoeken bij deze. Want je huis verliezen in deze tijd is heel erg zwaar. Waar gaan we naartoe? Ja. Uw verhaal? Ja, ik ben ook een van de benadeelden. Ik denk dat die mevrouw al duidelijk is. We zitten in dezelfde situatie. En er moet wat gedaan worden. We willen een oplossing hierin. Ja. En wat is voor u een oplossing? Van hieruit de president, de VP en zijn team. Dat ze een oplossing brengen in deze zaak. Want zo kan het niet doorgaan. Het gaat niet om een beetje geld, het gaat om heel veel geld. En wat gebeurt er straks? Maar jullie hebben je nooit laten adviseren door een advocaat, nu er een vonnis is, hè? Jullie hebben je nooit laten adviseren van welke stappen jullie kunnen ondernemen, daar er toch een vonnis is? Ja, je hoort steeds verschillende dingen bij advocaten. Dan zegt die dit, dan zegt die dat. Dan zegt de ander, ze kunnen niet verder gaan. Dus vandaag zijn we wel bij een andere advocaat geweest. En we moeten morgen weer teruggaan voor verdere info. En jullie wonen nog steeds hier op het project? Nog steeds hier. Al 6 jaar lang. Maar met die vrees wel, dat jullie elk moment uit jullie huis gezet kunnen worden. Ja, klopt. Dus de oproep van jullie alle drie. Jullie zijn bereid gevonden om te praten, maar jullie verwoorden de gevoelens ook van de overigen. Het is dat de president, de heer Santokhi, en de vicepresident, de heer Ronnie Brunswijk, toch wel in deze ingrijpt, zegt u. Ja, klopt. Meneer Ganesha, ook nog iets. Na het insluiten van meneer Krishna Singh was er
een nieuwsberichtje gepubliceerd op Facebook namens KPS. En nadat dat gepubliceerd was, zijn er nog zeker 40 andere mensen zich gaan aanmelden die ook benadeeld zijn. Dus u wil niet zeggen dat er bijvoorbeeld 46 mensen onwaarheid praten en 1 maar de waarheid spreekt. Dat kan nooit. Want wij worden als leugenaars gezien en hij als degene die de waarheid spreekt. Ik heb de advocaat ook gezegd van hem van wat is belangrijker, het geld dat je gaat verdienen of iemand die een leugen vertelt beschermt. We betalen ook al 6 jaar lang stroom en water op de heer Krishna Singh zijn naam. Ja, het is nooit op onze namen gezet. Ja, er zijn zeker 20 aansluitingen op zijn naam. Dus hij heeft ook daar nooit werk van gemaakt. Nee, nooit. En meneer Ganesh, de Satiesweg komt ook niet voor bij OWI. TBN, Prime Alert, die heeft er in het kader van wederhoor ook nog getracht om een reactie te krijgen van de heer Krishna Singh. Echter is dat uitgebleven en we hopen nog met de heer Krishna Singh te kunnen praten, opdat hij kan aangeven zijn deel van het verhaal voor wat betreft de Satiesweg.